nu helemaal wat anders, iets anders. Ik wil jullie net ik spreek half Oostenrijks, half Nederlands. Ik wil je alleen maar vlug laten kijken, voor ik in vakantie ga, hoe leuk muziek maken ook is voor thuis. En als je plezier aan muziek hebt, dan komt de vruchten ook al naartoe. Ja, we hebben al een beetje wat geoefend en heel kort wat je met zo'n kleine keyboard kunt doen. Ik heb al die midi's wat ik gestuurd heb op een stick en erin gestekt en dan gaat die al. Je hebt het eerste liedje wat we deze voor de laatste week al geoefend hebben. Ik hoop je kunt het zien een beetje. Daar beneden staat, pardon, de woonkamer staat mijn kleine Fender en mijn keyboard. Zo, ik hoop dat je het kunt zien. Dan gaat die al. Ik keep Ricky Hart. Heb ik nog een tweede liedje? Oké, daar gaat ie. Tot ziens, tot de volgende video.